Ik ben hier gekomen sinds ik 6 jaar was en nu ben ik gewoon 17. En ik mag hier blijven tot mijn 18e. En na mijn 18e verwachten ze dan dat ik terug ga en als ik dat niet doe, dan kan ik opgepakt worden en zo. Ben je bang voor die dag? Ja, bang dat ben ik sowieso, want ik wil sowieso niet terug gaan naar Angola, want ik weet eigenlijk niets van daar en zo, want ik weet wel precies hoe ik in deze maatschappij zeg maar, omhoog kan komen en zo. En in Angola, ik weet niet eens hoe het daaraan toe gaat. En ja, want hier snap ik alles gewoon ook al en ik ben hier gewoon opgegroeid. Op school gaat het ook gewoon goed. Ik heb mijn VMBO-diploma en de opleiding dat ik nu volg, ja, dat heeft te maken met mijn vorige opleiding, dus moeilijk is het ook niet. Dus een diploma halen op deze opleiding, denk ik wel dat het lukt. Nu is er best wel veel aandacht voor Mauro. Ja, hoe kijk jij hiernaar? Ehm, ja, ik merk ook wel aan Mauro dat hij dit liever ook niet heeft en zo, want ik weet zeker dat niemand heeft het liever dat je in de media zit met zulke problemen. En ja, ik hoop voor hem eigenlijk dat het lukt, want als het bij hem lukt, dan krijg ik er eigenlijk ook meer hoop in. Want op dit moment heb ik niet echt zoveel hoop. En waar ik aan denk is dan gewoon dat ik volgend jaar terug moet gaan en zo. En dat bezorgt me ook nogal veel stress. Maar dat heeft mij eigenlijk nog wel een beetje hoop gegeven, want als dat lukt, dan heb ik gewoon vooruitgang in mijn leven en zo.